Er zit ongeveer 2% eiwit in aardappelen. En ik wil toch eens proberen om te kijken of ik uit kan vinden of er verschil zit tussen de ene en de andere aardappel. Ik heb door de jaren heen nogal wat vreemd materiaal verzameld en ben wel heel benieuwd of er nou verschil in is. Dus ik ga dat proberen uit te testen. Hier heb ik de aardappelen die ik wil testen. En dan heb ik een en ander aan het opzoeken geweest op internet. En ben ik wat chemicaliën aan het verzamelen geweest. Kopersulfaat. Kaliumnatriumtartraat. Natriumhydroxide. Ik heb gelatine. Een weegschaaltje met kweekbuisjes. Een staafmixer. En dan ga ik dat proberen te testen met een Biuret-oplossing. Ik werk met vrij grote buizen. Ik denk dat het zo, als ik met grotere hoeveelheden werk, dan heb ik minder afwijkingen met afwegen en met hoeveelheden die ik erbij in moet doen. Ik wil een liter Biuret-oplossing gaan maken. Dus dan ga ik nu het een en ander afwegen en bij elkaar gooien. Ik begin met kopersulfaat. Heb ik nodig voor 1 liter 3 gram. Oftewel 0,3%. Drie gram. Dan heb ik kaliumnatriumtartraat. Heb ik van nodig 12 gram voor 1 liter, dus 1,2%. Dan moet het officieel opgelost worden in gedenatureerd water. Maar ik pak gewoon kraanwater. En dan natriumhydroxide. Een gevaarlijk goedje, dus nogal agressief. Dus oppassen. Daar heb ik 10 gram voor nodig. Dus 1%. Altijd oplossen in water en geen water bij dit spul gooien. Want het gaat bruisen en het wordt heet. Dan ga je brandwonden krijgen. En aanvullen tot 1 liter. Die test die werkt tot 10
milligram per milliliter. Dus dan willen we ook weten of het goed werkt. Dan heb ik hier gelatine. Eén zo'n velletje weegt 1,6 gram en bestaat voor 85% uit eiwit. Dus die heb ik opgelost in 140 milliliter water. Dus dat betekent dat er in iedere milliliter water 10 milligram eiwit zit. Die Biuret-test die werkt tot 10 milligram per milliliter. Dus nu is het een kwestie om een reeks te maken. Eigenlijk van 0 tot 10. Maar ik ga alleen de 0 doen en van 6 tot en met 10. Omdat ik daaronder toch niet kan gebruiken. Dus ik zorg dat in testbuisje 10 dat er 10 milligram per milliliter in zit. En buisje 9 9 en ga zo maar door. En dan vul ik de rest weer aan met water om op hetzelfde niveau te komen. Nu heb ik hier de verschillende concentraties eiwitoplossing in zitten. En nu ga ik voor iedere milliliter die ik hierin opgelost heb, ga ik 4 milliliter van dat mooie blauwe spul toevoegen. Dit is het testbuisje met 0 erin. En zo gaat het oplopend naar hogere concentraties. En dan hoop ik dat ze ook steeds donkerder worden. Nou hoop ik hier straks mee te kunnen vergelijken met mijn buisjes met aardappelen. Nu heb ik mijn aardappelmonsters geschild en allemaal afgewogen, precies op 100 gram. En nu ga ik ze raspen en het sap eruit halen. En dan dat sap weer aanvullen tot 250 gram. Als er 2% eiwit in zou zitten, dan zou dat overeenkomen met dit buisje. Een kwestie van rekenen. De 100 gram aardappelen gaat in de blender. Voeg een beetje water toe. Gaat het allemaal wat makkelijker. Pers ik het uit. Blijft mooi droog spul over.
En dan vul ik hem aan tot 250 gram. En dan laat ik het eerst maar even staan. Dan kan het zetmeel een beetje bezinken. Alles gepest. Nu ga ik overal 6 milliliter in de buisjes doen. En dan komt er 4 keer 6, 24 milliliter van dat blauwe spul bij. Nou hoop ik dat er wat verschil in zitten. Ik ben in ieder geval een ervaringrijker. Maar misschien wel een illusiearmer. Het moet even 10 minuten blijven staan. En dan hoop ik dat er met het oog wat te zien is. In het laboratorium. Dan gaan ze dat elektronisch meten. Maar ik moet het met eenvoudige middelen doen. Nu heb ik hier de serie. Het eiwit uit de gelatine. Links met 0. En dan verder van links naar rechts van 1,5 tot 2,5%. Dit is de serie met de aardappelen. Duidelijke verschillen te zien. Maar moeilijk om hier cijfers aan te geven. Het beste is nog om een testbuisje te pakken. Kijken waar die redelijk mee overeenkomt. En dan echt naast elkaar te houden. En dan naar de kleur te kijken. Nu had ik een beetje gehoopt dat er bij waren die donkerder waren. Dat is met die 2,5%. Nou, dan verdun ik het sapmonster van 250 naar 400 gram. Of, in dit geval heb ik gewoon een beetje minder, in plaats van 6 milliliter heb ik 3,75 milliliter genomen. Dan komt het op hetzelfde neer. Haal ik dezelfde proef eruit. En dan kan ik dezezelfde serie gebruiken. En dan kan ik weer vergelijken. Nou, dan lijkt het wel redelijk op elkaar. Dus dan kom ik van net van die 2,5% die er lag, kom ik nu weer op ongeveer 2,4% terecht. Dus een bevestiging van wat erin zit. Nu had ik een artikel gelezen dat er in die Solanum Furea, dat er dingen bij zitten met 4% eiwit. Nou, ik heb natuurlijk spul met behoorlijk wat van dat bloed erin. Maar jammer genoeg kom ik toch niet boven die 2,5% uit. Nu zijn we een halve dag later. Hier en daar is er wat bezinksel in gekomen. Er is er eentje bij die is helemaal groen geworden. Ik heb even de herkomst erbij geschreven. Bedankt voor het kijken.